Ook andere natuurgebieden in Gelderland, Montferland, Rijk van Nijmegen, die worden gevoeliger. Maar ook rondom de Achterhoek, daar zien we dat het risico de komende periode toe zal gaan nemen. Goedenavond. We moeten ons in Gelderland gaan voorbereiden op steeds meer en hevige natuurbranden. Het Nederlands Instituut Publieke Veiligheid heeft onderzoek gedaan naar natuurbranden en de gevolgen door de klimaatverandering. De conclusie is dat natuurbranden op een andere manier benaderd moeten worden. Natuurbranden bestrijden gebeurt nu vooral door te blussen. Maar in de toekomst is dat niet genoeg. En Gelderland telt ook nog eens de nodige risicogebieden. Er wordt op de Veluwe al heel hard gewerkt, zeg maar, aan het risico. Maar ook andere natuurgebieden in Gelderland, Montferland, Rijk van Nijmegen, die worden gevoeliger. Maar ook rondom de Achterhoek, daar zien we dat het risico de komende periode toe zal gaan nemen. Ingrijpen in het landschap is wellicht onvermijdelijk. Natuur gaat bijvoorbeeld niet altijd samen met vitale infrastructuur. Bijvoorbeeld hoogspanningsleidingen door bossen. Als er dan een natuurbrand uitbreekt, kan een deel van de energievoorziening wegvallen. Dus moeten we nadenken over, hoe erg is het op dat moment als de stroomvoorziening wegvalt? En als we vinden van dat mag niet gebeuren, dan moeten we daar dus ook van tevoren over nadenken. Maar als het dan toch misgaat, kunnen er ook nog dingen beter. De veiligheidsregio Gelderland-Midden kijkt bijvoorbeeld ook naar alternatieve brandbestrijding met bijvoorbeeld tegenvuur. Wij hebben wel wat ervaring opgedaan, een aantal collega's in andere landen, bijvoorbeeld in Portugal of in Spanje. Die ervaring zouden we graag importeren naar Nederland en daar onze kennis op verrijken. Al met al is er ook nog veel meer kennis nodig.